van start gegaan. De kinderen van de Petrusbanden liepen de scholenoptocht met prachtige knutselwerken en wagens. De optocht werd afgesloten met prinses Liv, prins Jens en hun gevolg. Jullie hebben net de optocht gelopen. Wat vonden jullie ervan? Ik vond het kei leuk, ja. Ja, ik vond het superleuk. En wat vonden jullie er zo leuk aan? Omdat ik had eigenlijk niet verwacht dat ik prinses zou zijn. En nu sta ik gewoon op die kar en mag ik gewoon een vastelovend meevieren hier op school. Ja, alle kinderen dansen ook mee, dus dan is het ook veel gezelliger. En wat is er nou zo leuk aan prins en prinses zijn? Nou, ik hou zelf heel veel van carnaval. En ik vind het ook gewoon leuk om met alle kinderen op deze school dan te feesten en langs alle klas te gaan, spelletjes te doen. Daarom vind ik het ook zelf leuk dat ik prinses ben geworden van deze school. Ja. En hoe hebben jullie je voorbereid op deze optocht? Eigenlijk deden we het gewoon uit onszelf. We gingen gewoon een beetje meefeesten, mee zingen, mee springen, dansen. En we hebben eigenlijk helemaal niks voorbereid. We hebben het gewoon uit onszelf gedaan. Gewoon lekker meedansen, gewoon op je eigen gevoel. Ja, omdat wij natuurlijk al heel veel vastelovend zelf vieren, dansen. Dan dansen wij gewoon mee, omdat we al die liedjes kennen. En hierna, gaan jullie hierna nog het verder vieren op school? Ja, tot 12 uur. We hebben nu dadelijk activiteiten. Je kan chips, ranja halen. We gaan gewoon lekker met z'n allen kletsen en gewoon dansen, springen. En dan in de aula hebben we nog allemaal artiesten die komen optreden. En gewoon, we gaan nog heel veel dansen en springen. En heb je er een beetje zin in? Ja, heel veel. En hebben jullie nog een leus? Met Liv en Jens voorop zetten wij de Petrusbanden op zijn kop. Wees dan nog één keer op, zoals een mop met vastelovend. Nog één keer op, wat geeft het toch al de leven nog. Eén keer op, zoals een mop met vastelovend. Nog één keer op, wat geeft het toch. Wees dan nog één keer op, zoals een mop met vastelovend.